Welkom bij de 35e aflevering van Beleef Kerkrade Televisie. Beleef Kerkrade Televisie natuurlijk. En we gaan in een Janse speciaal uitzending. Jans in het zegen van toerisme in Kerkrade. De zomer, we zijn midden in de zomer enig al, zou men kunnen zeggen. En dan past je het natuurlijk voor je langs de rij. Geweldig schöne locaties die we in Kerkrade hebben. We zijn op de Rolduc, we zijn in de botanische tuin. En zo wie dat ziet, nu zijn we in de Gaia Zoo. Of zo wie dat hij in Kerkrade je zaad, de ja-ja-jaat. En even kijken op mijn briefje, waar we al nu heen verwelkomen op de Iesplaats. Michel Leinders, directeur van Abdij Rolduc. De Huub Piermans, hij is voorzitter van de stichting Botanische Tuin Kerkrade. Verkient de Roy Pakbier. Hij kan dus alles vertellen over een parkstad dus, die maat is aan de Amstel Gold Race 365. Dat is de Amstel Gold Race die we zelf het Janse jaar kan varen. En Rob Hupperts kunt natuurlijk ook langs, hij is directeur van dit schöne dierenpark. En we starten direct met Tim Weijers. Hij is wethouder, wisten alle nu, maar wethouder met toerisme en marketing in zijn pakket. En die opent de uitzending natuurlijk, wanneer het gaat over toerisme in Kerkrade. Veel plezier wens ik u. Tim Weijers, welkom. Als wethouder hij met onder andere marketing en toerisme, klopt, in de portefeuille. Verstond aan de vos van de Toren van Gaia. De Toren van Gaia. Ja. Imposant bouwwerk in de Gaia Zoo. Wat vindt ze nu zo wichtig Nou ja, vooral natuurlijk dat ze kans lassen zien dat er nog veel meer te doen is in de Kerkrade omgeving. Ja. En dat zie ze van boven natuurlijk. En het is een attractie op zich, want nu in de Roper. Je neemt van het uitzicht wat daarboven is en vooral nog het Sunstraat toegevoegd. En het is er nog gezongen? Het is gezongen bezig, in beweging, dat vinden we natuurlijk ook goed. Het is gratis, hè, de kans. Ja. Zo erop. Ja, dat hoeft niet per se naar de dierentuin. Nee. Dat had ik graag ook laten vertellen. Dat is erg leuk. Hij zou zo naar de shop, dan kan ze naar de volière kijken. Ja. Nee, en vooral dat toeraanvraag samen als gemeente samen met Gaia ontwikkeld om juist ook weer een extra attractie ook te gaan voor de inwoners, maar ook voor de en als ik een fantastisch uitzicht als ze boven is vernieuwd met een balustrade met allerhande markante uitzichtpunten. Ja. Imposant. Absoluut. Imposant. Toch, ja. En nu wie van toch hij steunt wel, want het gaat, deze uitzending gaat over toerisme in Kerkrade, voor de drie plaatsen, dat had ik al gezegd. En wat zou ze kunnen vertellen over de toeristische ontwikkelingen in Kerkrade, van nu en voor de komende tijd? Wat zijn de... Vooral natuurlijk sowieso, behoorlijk het Parelse Kerkrade, wat toeristisch is hier. Ja. Daar is Gaia Zoo, daar is natuurlijk Abdij Rolduc, Discovery. Maar ook natuurlijk de Leisure Dome, dat zijn de grootste bekende. Ja. Maar we vullen ook in de regio zijn vaak nog het onbekender is natuurlijk de Botanische Tuin, Schaart-Nuland en een prachtig groengebied, de Amstelvallei. Ja. En daarvoor denk ik van dat moeten jullie nog meer ontdekken. En daarom zijn we vooral bezig van wie verbinden we dat meer met de regio. Ja. Wie kan we dat meer in beeld brengen. Ja. En daarvoor zijn er allerlei nieuwe projecten. En wie deed ze dat dan? Daar is natuurlijk de social media, daar is internet, maar wie kiest de lu nu heen? Ja, natuurlijk. Beleef Kerkrade, waaronder Beleef Kerkrade TV. Hè, voor natuurlijk niet voor nu ook de city marketing
nominatie gehad. Hè? Tweede prijs, hè? Tweede prijs. Ja. Dus dat is niet niks. Dat kan best wel wat aandacht houden. Absoluut. En we blijven nog vooral op de weg door. Ik denk dat dat ook een bevestiging is dat voor de goede weg zijn. Maar dan even ook, kijken wie kan ze het nog meer verbrengen. En dan kom ik bijvoorbeeld de Parkstadroute die nu in aanleg is, die niks jaar ook verdig zal zien. Maar ook wat is de Parkstadroute? Ja, dat is dus een fietsroute, met name voor het fietsen, een langzame verkeersverbinding. Maar op een hele bijzondere manier eigenlijk verbrengen. Een aantal attracties kan ze in de regio zien, in de regio Parkstad. En dat is meer dan 30 kilometer route. Door prachtige groengebieden. En door met verbindt ook de regio nog meer. En liet zo zien wat is er toeristisch zoals ze bij je. Ja, en dus daar houdt ze nog meer in gedachten. Ja, ook bijvoorbeeld het knopenlopen, dat is wat voor op. Oh ja, de wandelknooppunten. Wandelknooppunten op Zuid-Limburgse scholen staat. Dus dat is meer dan 1900 kilometer in wandelroutes in totaal. Dus daar ook. Ja, die zijn allemaal verbonden met knopen en die kan zich digitaal aflezen. Gekleurde puiltjes en dat. En dat werd ook nu weer ontwikkeld. En ja, niks jaar zijn dat echt twee schone nieuwe attracties. En voor ze natuurlijk lokaal ook blind voor bezig. Hè. Een hele schone kans die voorbij kwam, dat we meteen erbij gesprongen zijn. Dat is het geluk van Limburg. In de Rodehal. Met de Huubstapel. Begin van het jaar. Ja. Vanaf het vruchtjaar zal dat zien. 60 bis 100 vuurstellingen. En daarin verwaarden we ook dat hier voor waar kerk ga je onderdekken. Ja, dat werd zo'n soort soldaat van Oranje. Dat kaliber is het. Dat is dus maar dan met de Huubstapel en over het mijnverleden natuurlijk. Ja, en dat geweldig boog van het Marsen van Leuten en het levensverhaal van de zakvinders. Heel bijzonder je dat werden. Ja, hartstikke goed. En wens dan 2030, wat zien we dan? Ja, wat zien we dan? Wat is dan? Ik denk toeristisch gezien nog een blijender kerk gewoon. En uiteindelijk profiteert er iedereen van mee, want dat is toerisme is geen doel op zich natuurlijk. Dus voor de economie, eigen inwoners profiteren er ook van mee. En voor natuurlijk een fantastisch aanbod ook voor de eigen inwoners. Ja. En voor de regio. Wat willen we nog meer van? Zo is dat. En nu nog een Janse uitzending van Beleef Kerkrade over de toeristische attracties van Kerkrade. Beleef Kerkrade. Tim, succes met je werk, bedankt. Wie zijn de serie De Verraders die hier werd opgenomen? De kasteelheer, wat is zijn naam? Tel Beckhand. Zullen we dat proberen? Ja. Van Oeschaja Zoo zijn we op dit toeristisch programma, deze toeristische aflevering van Beleef Kerkrade televisie aangekomen in de abdij Rolduc. Die dat natuurlijk al kennen als ik me ga staan in een prachtige coulisse waar elke stad in Nederland jaloers op zou zien, wensen dat houden. Michel Leinders, directeur van Rolduc sinds ongeveer een jaar, denk ik. Ja, iets meer dan een jaar. En dat moet ik dan ook elke dag met stoots vervullen, want hij dit die werkterrein. Ja, elke dag kom ik met plezier naar het werk. Ja, absoluut. Ja. En kijk, voor u kennen Rolduc natuurlijk. Hoofdlu ook waarschijnlijk niet. Veel u associëren het natuurlijk met het bisdom Roermond. Klopt. Maar er is natuurlijk veel meer. Ja. Maar bisdom Roermond is nog allemaal de eigenaar van. Bisdom Roermond is eigenaar van Rolduc, zeker. Ja. En we hebben een organisatie, Bisschoppelijk Centrum Rolduc, die zeg maar het beheer heeft van het hele complex. Ja. En daar is de bisschop eigenlijk bestuurder van. Ja, precies.
Ja. En er werden ook nog allemaal priesters opgeleid. Er werden nog immer priesters opgeleid, hè? Dat is, Ja. daarom, dat is ook een echte abdij. Hè? Tuurlijk, maar dat is nog, allemaal, is nog maar een klein deel eigenlijk van het geheel, of niet? Ja, er is natuurlijk heel veel meer te beleven en Ja. dat is eigenlijk ook heel leuk om aan de luisteraars te vertellen. We hebben En hier de zoveel kijkers meer, ook al. Ja, en de kijkers natuurlijk. We hebben hier zoveel meer dan alleen een priesteropleiding. Ja, ja. Is wel de kern van of een oorsprong ook hè, van Ja, de abdij. tuurlijk. Maar Ja. we hebben veel zakelijke huurders, we hebben allerlei activiteiten, we hebben een Ja. brouwerij, we hebben een wijngaard op Rolduc. Er is natuurlijk een hotel met 156 kamers, dat weten de meeste mensen ook niet. Maar vooral belangrijk om te vertellen is dat we 156 hotelkamers hebben, waar dagelijks mensen hun plezier hebben. Ja, dit is dus een grote hotelaccommodatie. Dat klopt. Ja. Ja. En op een unieke locatie. Ja. Dit is het oudste abdijcomplex van Nederland, zeker. toch? Ja, het is heel oud. Hè. Ja. De eerste oorsprong is van 1104, Ja. dus Ja. we hebben 920 jaar Ja. op de teller. Dat is natuurlijk heel oud. Ja. Ik durf niet te zeggen of we daarmee concurreren met andere oude gebouwen, maar we weten wel dat we weer het grootste gebouwde rijksmonument van Nederland Ja. zijn. Ja. Ja. En ze zouden het 900 jaar en toch springlevend. Ja, dus En- ons motto is Rolduc, een oude Methuselem, Ja. ja, maar springlevend. En hoe kunnen we dat aan merken dat we erbij binnenkomen? Ja, dat probeer ik natuurlijk in de komende periode nog meer te benadrukken. Ja. Hè. De deuren moeten letterlijk en Ja. figuurlijk open. Ja. En dat gaan we ook zeg maar echt in de beleving voor Rolduc Ja. organiseren. Maar dat Rolduc is dat nog vrij toegankelijk. Wanneer jij wil kijken binnen, dan kan ik gewoon naar binnen. Nou zeker, dat kent. Ja. Ja. Zeker, dat kent. Ik moet daarbij zeggen dat als ze onder de poortbus doorloopt, dan denk je van, oh, mag dit wel? Dus Ja, daar gaan we ook precies. dan door. Er zit allemaal zo'n drempel. Ja, Kijk, ik ja. ga hij op stoel gezet, ik weet wie hoe het ziet. Dus, Ja, ja. Maar er is allemaal een drempel van denk je, kan ik even naar binnen? En, Dat klopt, dus ik neem me ook nog straks met naar het informatiepunt wat we willen gaan maken, dat is hier vlakbij. En dat moet dan het eerste markerende punt zijn waar ze denken, daar mag ik naar binnen, Ja, ja. ik ben gast. Ja. En hotel, congrescentrum, Ja. groot historisch, cultureel centrum. Daar kunnen ze grondleidingen aan. Hè? Klopt. Dus als we met een groepje bezig, of de sluisting bij een groep A, kies een prachtige rondleiding. Ja, er zijn via Tikli kennen ze zelfs rondleidingen Ja. Online boeken. Ja, Dus maar heel dat is- supermodern. Ja, dat moet. Dat moet. En ik moet zeggen dat we hebben een hele enthousiaste groep van rondleiders die vrijwilligerswerk doen met die rondleidingen. Ja. En die wel 4000 mensen per jaar rondleiden. 4000. Ja, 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 geweldig. dus dat is heel wat. En Beeldtuin sinds kort. Ja, andere groep van vrijwilligers. Ja, Ja, ja. Dus we drijven natuurlijk op een heleboel professionals die met ons samen het complex onderhouden. Maar de vrijwilligers zijn absoluut nodig en ook heel erg dankbaar zijn voor dat we die hebben. Voor alle activiteiten te ondersteunen. De wijngaard zijn bijvoorbeeld Ja, 20, dat is natuurlijk ook echt een uniek 20 deel van mensen, 20 Rolduc, vrijwilligers. dat hij wel een eigen wijngaard is. Dat klopt, 20 vrijwilligers onderhouden de wijngaard. We hebben een brouwerij die een stichtingsbestuur heeft. Die ook al 150.000 flesjes per jaar maken. Dus dat is ook al een hele is serieuze geweldig. business. En de wijngaard, want er zijn grootste plannen met, of niet? Of, Ja, we hebben inmiddels de subsidie binnen van Interreg. Dat is zeg maar de organisatie van de Europese Commissie in Brussel. Ja. Dat we een wijnproeflokaal mogen bouwen. En dat is dan onderdeel. Op de plek waar het nu ongeveer ook is. Ongeveer, palend aan de wijngaard. Ja. En daar wordt een wijnproeflokaal gebouwd en we zijn daar met onderdeel van de Wijnstraat, die samen met de Belgische kant vanaf Leuven tot aan Kerkrol. Ja. Ja. En dan weet is hij het eindpunt of het centrum? Noem het eindpunt, zo mocht het beginpunt nemen. Ja. Maar ja, we zijn onderdeel van de totale Wijnstraat. Met 6 verschillende organisaties die verschillende punten markeren. Ja. Vanaf Leuven, Haspengouw, naar Belgisch Limburg, naar Leuth in Maasmechelen, naar Gulpen, Raar, Saint-Remy is een onderdeel. En weer zijn er ook onderdeel en van. enorm verschillende grond ook. Ja, van in Leuven, terroir zag dat in de... Klopt, het verhaal dat we gaan vertellen is het hele verhaal van de Wijnstraat. Ja. En daarbij komt dat we per regio gaan promoten wat de regionale wijnen zijn. Ja.
Ja, dus we gaan niet alleen maar onze eigen wijn promoten, maar vooral ook de wijn in alle omgevingen. Ja, en ik ga graag zoals allemaal onder de tafel, je hebt artistieke impressies gezien van wie dat moet worden. Ja. Nou, dat ziet er fantastisch uit. Ja, hopelijk kunnen we dat ook zo realiseren. Dat wordt echt een proeflokaal, een restaurantje. Ja, als het optimaal winkel. wordt, dan de winkel komt dan bij het informatiepunt mogelijk. Hè. Ook waar we een stukje verkoop doen. Ja, dus dat... allerlei plannen. Ja, geweldig. Ja. Zal eens even kijken hoe dat informatiepunt dat is goed. kunt? Ja, oké. Prima. We staan nu voor de wat vroeger de portierswoning was. Op het dak in de uithoek daar staat nog een standbeeldje van een van de vroegere portiers, de Chang. Maar er zitten nu totaal andere plannen met dit, wat nu ligt. Dit is woning eigenlijk. Ja. Wat we eigenlijk willen doen is Rolduc openzetten in de deuren, letterlijk en figuurlijk. En daarvoor willen we hier vanuit de ingang, aan deze kant, zeg maar een mooie loper uitleggen, letterlijk. Een mooie loper met plavuizen opleggen. Hier een mooi informatiepunt maken, dus we meteen kunnen zien wat is allemaal te beleven op Rolduc. En ook in de omgeving trouwens, wat biedt Kerkrade nog meer, wat biedt de omgeving nog meer. En vervolgens een mooie loper door kunnen lopen naar de entree van het hotel. Dus dat werd een soort bezoekerscentrum, informatiepunt voor mensen binnenkunst. Ja, de bedoeling is om letterlijk en figuurlijk de deuren open te zetten. Ja. Dat we willen het toegankelijker zijn. Ja. Mensen moeten, als ze de poort binnenkomen, het idee hebben van ik ben hier welkom. Dat gaan we hier realiseren als eerste punt. Dat wordt een gemarkeerd punt. Waar we voor informatie verstrekken over wat allemaal hier te doen is op het complex. Maar ook in Kerkrade en omgeving. Dus dat wordt een eerste ontvangst. Dus als meteen een idee, hey, ben ik welkom. Dat is het enige wat er een beetje... Dat is wat we graag willen realiseren. Met een mooie doorloop richting de entree van het hotel. Hartstikke schön. Dat wordt ons bezoek aan Rolduc, denk ik. Rolduc is springlevend. Hadden jullie ook nog 900 zoveel jaar voor hun op weg naar het Millenniumfeest. Dat is enige de stip op de horizon. En voor wensen Michel Leijners heel veel succes met dit prachtige historische complex in Kerkrade. En dank voor het leuke gesprek. Ja, en voor alle kijkers, kom gerust naar Rolduc. Ja, natuurlijk. Ik ben vanochtend te gast in de bibliotheek in Kerkrade, met nadrukkelijke verbindingen naar Eigelshoven en Kerkrade-West. En we laten jullie zien dat er zoveel meer gebeurt dan alleen het uitlenen van boeken. Jullie zien dat er heel veel vrijwilligers actief zijn. Celine, jij kunt heel veel vertellen over het informatiepunt wat hier in de Biep is. Ja, dat klopt. We hebben iedere vrijdagochtend van 10 tot 12 uur inloopspreekuur in de hub. Daar kunnen burgers terecht voor al hun vragen rondom financiële zaken, gezondheid, welzijn. We hebben daar allerlei partners die u op weg kunnen helpen. Dat inloopspreekuur is gratis. En bovendien hebben we iedere week wel ergens een workshop of training. Daar hebben we flyers voor. En dan kunt u zien wat er allemaal te doen is. Leuk detail is dat we dit ook dadelijk in West en in Eigelshoven hebben. Ja, dat is geen detail, dat is heel belangrijk, hè? Dat het overal in de wijken is. Absoluut.
Ja. En vanaf mei kunt u daar terecht. En jij zegt ook, hè, er zijn professionals van de organisaties daaraan meedoen, maar er zijn ook heel veel vrijwilligers die hierbij helpen. Absoluut. Want naast het informatiepunt hebben we ook het IDO-spreekuur, het informatiepunt digitale overheid. En daar kunt u met vragen terecht rondom belastingzaken, DigiD, digitale overheid, een brief misschien van de gemeente waar u wat hulp bij nodig heeft. Er zijn vrijwilligers, getrainde vrijwilligers die u daarbij kunnen helpen. We gaan een kijkje nemen, dankjewel Celine alvast. Nou, we zitten gezellig hier aan tafel met Loes, Chef en Rob. Het grootste gedeelte van de vragen komen eigenlijk altijd over telefoons, tablets, pc's. En hoe je daarmee naar de Belastingdienst gaat, naar de AOW kunt bekijken. Nou, het begint eigenlijk altijd het leren van die pc, de telefoon leren gebruiken en alles oplossen wat daar mis mee gaat. Dus je komt op vrijdagochtend nu nog in de hub, maar straks kan het ook in Kerkrade West en Eigelshoven. Dan zitten jullie als vrijwilligers hier en helpen de mensen heel erg met de vragen die ze direct hebben. Ja. Van 9 tot 12. Elke vrijdag. Of van 10 tot 12, dat moeten we wel goed zeggen. Mooi is, heb ik net gehoord, hè, als er dan een vraag is voor ofwel een bank of leergeld of het welzijnswerk, dan zitten er ook professionals hier aan tafel, waar de mensen steeds direct naar doorverwezen kunnen worden. Dus je wordt niet naar een kastje gestuurd, maar gewoon naar een volgende persoon. Ja, dat is toch echt gaaf. Jullie doen heel mooi werk, dank je wel daarvoor. En de oproep is ook aan andere mensen die denken, dat wil ik ook. Vrijwilligers zijn altijd van harte welkom, Leuvig, wel? Ja. Meer dan. Goed zo. Krijg je ook zo'n mooie button met zo'n i, hè? Vandaar voor de eerste op. Ja, is heel mooi. Dank jullie wel. We zijn op de straat. En ja, ook een mega attractie in Kerkrade zou ik boos over zitten. Ik weet niet of ik kan zien, bij de waterlelies, de attractie van de waterlelies. En we zitten niet in de Efteling. We zitten zeker niet in de Efteling, want voor zijn voor Huub. In de botanische tuin, ja. Kerkrade. Botanische jaard in Kerkrade. Ja, botanische jaard. Op de straat. Op de straat. Nu ben je zelfs voorzitter van de Stichting Botanische Tuin. Ja, dat is juist, dat is juist. Ja. En had ze dan een dagtaak aan? Of, Nee, gelukkig niet, want dan zou het hele grote problemen hebben. Ja. Dus dat is niet het geval. Nee, ik ben in april gevraagd om voorzitter te worden. Want toen ben je jarenlang wethouder in Kerkrade. Ja, ik ben 8 jaar wethouder geweest in Kerkrade. Maar de tuin, dat ken ik ook uiteraard, want ik ben op 200 meter afstand. Je bent een jong van de stad. Ik ben in de stad jong, ik ben opgegroeid. En ik ben wie ik 6 jaar was. Dus dat is in 1954 ben ik de iedere keer met de pap en de mam en de broertje en zusje. En spaceren. Want zo lang besteedt dit al? Of nog langer? De is vanaf 1939 is de officieel geopend. Dus het is nu op het 85-jarig feest, hè, het bestaan. Dus zo lang besteedt het al, ja. Dus al vuurder kreeg hij de botanische tuin? Ja. En wie is dat dan? Wie is dat begonnen dan? Nou, dat had eigenlijk ook een relatie met de Koel, met de Stads Wilhelmina. Dus begin van de vorige eeuw is die in exploitatie gekomen. Want de Staatsmijn Wilhelmina die hoort ook. Ja, precies. Ja. En door is op een gegeven moment, wie de Koel komen, is dat dorp ook gegroeid. Ja. Nou, toen moet er natuurlijk ook een kerk, nou, dat is de parochiekerk, die is hij gebouwd. Ja. En met de bekende pastoor Spierts. Ja. En die gronden die waren allemaal van de parochie. Ja. En toen is in 1938 ongeveer door de Stadsmijn, het Fonds van Sociale Instellingen. Ja. Die houden ook de taak om te zorgen dat de mijnwerkers ontspanning, cultuur, vertier houden. Ja. En die had gezegd, we moeten eigenlijk een tuin houden waar die zich ook kunnen ontspannen, et cetera. En toen had de parochie gronden overgedragen aan het Fonds voor Sociale Instellingen. En die had de tuin ontworpen. En toen had ze door John Bergmans, dat is een van de bekende tuinarchitecten, die is toen aangesteld om de tuin te ontwerpen. Overigens een leuke bijkomstigheid, toen zijn ook nog voor de gemeente Kerkrade
de jonge werkelozen zijn aan het werken zat, die als een soort arbeidstherapie met de tuin te ontwerpen. Ja. Te buttelen en te schroefelen. Ze buttelen en te schroefelen en toen is het in 1939 is ze officieel geopend, de stofferbestand van En nu is het van Kerkhof, eigendom van Kerkhof? Dat is, dat is in 1973 is dat door de Fonds Sociale Instellingen, dus is dat overgedragen aan de gemeente. Ja, en er is natuurlijk een verschil tussen een jaard en een botanische jaard, denk ik. Ja, kijk de status van botanische tuin, dit is ook een officieel museum. Ja. En dit is ook sinds 2001 een rijksmonument. Dus dat geeft ook wel een bijzondere verantwoordelijkheid. Dat deed de gemeente ook, want de gemeente is degene die de tuin met mensen onderhoudt en op kwaliteitsniveau. Ja, dus daar zijn allemaal een bijzondere, wie mag ik zeggen, het platwezen geworden, maar diversiteit aan planten. Er is de combinatie van planten en bomen, die zijn echt uniek. Ja. En daarvoor had ze ook, om de museale status te houden, had ze ook een conservator, een collectiebeheerder nu, die dat goed beadministreerd, bijhoudt, aangeeft wie er met omgegaan moet worden. En zo'n conservator is ook de dienst van de botanische tuin. Ja, en het is natuurlijk ook nog meer dan alleen een botanische tuin. Het is ook een centrum van activiteiten waarom. Ja, kijk, er zijn veel codes, er is poëzie gebeiteld in stee en ik zou bij binnenkomen zo de kleurpaden liggen en de kleurpotloeren. Dus hij is allemaal van het ene tot het andere uiterste kan hij beleven. Kijk, de tuin is 1,5 hectare en daar had ze de combinatie van planten en bomen. Hè, wat de lui kunnen, want daarachter waar die bomen stonden, daar stond van die dennenbomen die 85 jaar oud zijn, echt een geweldige exemplaren. Maar ook bij het theehuis, daar had ze het terras, dus bezoekers die komen, die kunnen zich daar rustig zetten, een kopje koffie met een stukje vlaam of wien of een beertje. Maar er werden ook rondleidingen met gidsen georganiseerd. Er zijn ook evenementen, er zijn concerten. Dat is een trouwlocatie, waar ook getrouwd werden. Er is ook een verhuur van vergaderruimtes. Dus dat is allemaal, kan dat hij in de tuin georganiseerd werden. Maar ja, en wenn ze dan zo terugkijkt, dan zullen dan tevreden over het bezoekersaantal of zelfs dat kan veel meer. Enig wist aan de hoofdvloer niet dat het besteedt of zo. Ja, kijk, op dit moment had de tuin ongeveer 8000 bezoekers in een jaar. Ja. Maar dat kan veel meer. Ja. Kijk in de marketing en het bekendmaken wat de tuin allemaal te bieden heeft. Dat kan echt nog wel verbeteren. Ja. Dus daar moeten we ook aan werken. Maar daarvoor werken we ook samen met Beleef Kerkrade. In die ganse marketing van wat we aan toeristische interessante aspecten Kerkrade dat we daar ook integraal onderdeel van zijn. En dat ook kunnen uitvinden en uitdragen. En we wonen niet zo lang geleden waar hij kunst in de tuin was. Dus dat is een manifestatie met kunstenaars uit de omgeving die dan hij exposeren. En wat is dan, wat zien ze nog te waarde dan? Wat moeten de lui doen hebben? Dit zien ja, er is een hele kiek. Hoe kan ze kijken op een website? Ja, ik denk dat Oleg gaat zeggen. Dat is de website www.botatuin.nl. Daar staan allemaal de volledige programma's op. Kijk, nu in juli zijn bijvoorbeeld optredens van de Jacques Vinders, van de Beumische, et cetera, et cetera. Dus dat is echt wel een goed programma. Alleen het punt is van, het moet. Ik had nog maar gezegd, het moet niet een evenementenlocatie worden. Het is in de botanische tuin. Het moet toch de rust hebben van de tuin. Precies, dus dan moet ze een zekere balans zitten vinden. Enerzijds moet dat omdat de tuin uitnodigt tot dat soort dingen. Maar het moet ook geen evenementenlocatie worden. Met de gemeente, die ziet er ook zelf op toe. En dat had ze ook laten blijken door in de exploitatie bijdragen. Van jongens, er moet dat ook als een stuk erfgoed goed beheren wat dat betreft. En nu 85 jaar. Geburtsdag. Ja, geburtsdag. Ja, dat hebben we met Pinksteren. Hebben we dat gevierd, hebben we eigenlijk bij de opening van het seizoen. Is er ook meteen aandacht aan 85-jarig bestaan. En door hebben we een aantal evenementen die ook gedurende de zomer plaatsvinden. Er is ook een fotowedstrijd die uitgeschreven is, die nu geldt. Er is het Winseler Ommetje.
En daar is eigenlijk een culinaire wandelroute. Die begint in de tuin. Die gaat naar het Vredeshofje waar de Mijnlam staat. Die gaat naar het lunchcafé op de Casinolaan. En door naar de Winselenhof, met alle moord. Dus, dat culinair ommetje. Culinair ommetje. Dus dat is, maar er werden allerlei evenementen nog in het jubileumjaar georganiseerd. Hartstikke goed. Hadden we nog niet behandeld? Of, nou, volgens mij gaan we het is alleen dat de lui uitgenodigd moeten worden. Van, kom dat tuin nu eens bezoeken. Ja, misschien hulp dit, want het hoffen we toch. Dat hoffen we, dat in ieder geval hulp. Maar het is fantastisch, hè. Rustgevend, heerlijk. Dat zie je wel een wie rustig dat vier erbij zit. Dat is toch relaxed, op zijn top. Dat is van Botanische Jaard. En dat wordt Huub Wiermans, voorzitter van de stichting. Huub, bedankt. Oké, goed ver. Hoi. De zon is klinken in de koel, alles is schwarz, hoch den Mull. Ja, welke Geschichte de Sommer na, doch bring uns nur doch schad. Wat bist du Fahrstierkund, denn nimm das mit nur Tageslitt. Stark sät de Schicht wer op jen viel zurückgeroht. De naad is warm, de naad is klaar, met brüfner Stück en het rüchner Schwarm. Wo blieb frische Luft van Tageslitt, hoch Stieger nehm uns mit. Wat bist du Fahrstierkund, denn nimm das mit nur Tageslitt. Stark sät de Schicht wer op jen Führer op naar heen. Weg met Kies en Seen, hey! Alles Jungen in Auge so schwarz, Angst erschlägt dich
Met Hats, der Kumpel ist die Kamerad, der hält dich durch den Nacht. Wat bist du was hier kunt en nimm das mit naar Tageslied. Straks zit de schiefwaard op je een vuur terug. Al ist doch schade noch so weit, werke bis der Dübel dich tritt. Frische Luft war dann nicht ein kompakt die Schöbel hang. Wat bist du was hier kunt en nimm das mit naar Tageslied. Straks zit de schiefwaard op je een vuur op naar heen. Weg met kies en zee, hey! Eierspeck mit Schwan. Wat bist du was hier kunt en nimm das mit naar Tageslied. Straks zit de schiefwaard op je een vuur terug. Glück auf, der Fahrstiegerkind. Buckel mich, ich buckel dich, prüf die Luft, nur die Schicht, spül erst die schwarze Brei. Wir sind noch lang nicht müde, hey! Wat bist du was hier kunt en nimm das mit naar Tageslied. Straks zit de schiefwaard op je een vuur terug. Wat bist du was hier kunt en nimm das mit naar Tageslied. Straks zit de schiefwaard op je een vuur op naar heen. Wat bist du was hier kunt en nimm das mit naar Tageslied. Straks zit de schiefwaard op je een vuur op naar heen. Weg met kies en zee, hey! De evenementenkalender van juli en augustus is natuurlijk pratsvol, veel te veel. Op te nemen, ik neem er een paar op. Van vrijdag tot 12 tot en met de 14 juli om 12 uur buurtcamping West aan de Kampstraat, Kerkhof West natuurlijk. Roda JC Kerkhof Vendaag met een oefenwedstrijd tegen, jawel, hier alle mannen in Aachen, is op de 27 juli in het Parkstad Limburgstadion. De allereerste thuiswedstrijd van Roda JC Kerkhof is tegen Top Os, vrijdag de 16 augustus in het stadion. Maestro Open Air Concert met de Guido Dieteren, zaterdag en zondag 17 en 18 augustus. Dus het van harte welkom vanaf Arro op de Maat, veel hier natuurlijk ook. Zwaailichte dag 2024, samstag de 24 augustus om 10 uur, Markt Kerkrade Centrum. Blow by WMC moet ik zeggen. Dan is samstag de 31 augustus en zondag de 1 september in het Stadspark. Kijk vooral voor het totaal overzicht op www.beleefkerkrade.nl/agenda en zie er het evenement net erbij, los en ons wissen via beleef@kerkrade.nl. Dat is een e-mailadres en dan wordt het nog opgenomen op internet. Dat wordt de evenementenkalender voor de zomer.
Terug in de Gaia zo. En hier dan verstond midden in de natuur. De natuur van Kerkrade, hier zelfs het wasserstromen heen van de, ik denk van de Koelbak of zo je het moet het zie je. En van een ganz leuk onderwerp, wat past natuurlijk binnen Beleef Kerkrade Televisie, want dan gaat Jans vaak over wie nu in beweging moeten blijven, wie ze je zong moeten blijven, we hadden het over wie Kerkrade. En nu een onderwerp wat daarbij past, want neem me steeds, hoi, pak bier, hoi, van harte welkom. En hij weet alles van de Amstel Gold Race 365, ik weet niet of ze het zo uitspreekt, ik denk het wel. En wat dat is, dat je te vertellen, want er komt een stuk bij, een route bij de Amstel Gold Race. Hoi, welkom Sadega. Ja, dankjewel. Leuk dat ik iets mag vertellen over... Leuk dat ze hier is. Vergun het dan over de Amstel Gold Race 365 of 6 is zo goed? Zo zeg ik weer het, ja, er zijn nog mensen die noemen het op zijn Engels 365, maar weer doen het 365. 365, we zitten midden in het site van de Tour de France, dus zo'n wielren thema, dat past natuurlijk perfect. Maar vertel eens, wat is de Amstel Gold Race 365? Ja goed, de Amstel Gold Race kent natuurlijk iedereen. Natuurlijk. En sinds ruim 10 jaar is de route van de Amstel Gold Race 365 dagen per jaar bewegwijzerd. Ja. En kent ze die route dus fietsen. Het waren drie verschillende lussen, met name geënt op de Amstel Gold Race, Valkenburg, het Heuvelland. Ja, dus zeg maar de originele route. De originele... De kernroute. Of, de kernroute zoals al bijna 60 jaar is. Ja, precies. En mensen kennen die gewoon dag in dag uit fietsen, of het nu winter is of zomer. Officieel startpunt en finishpunt is bij Shimano in Valkenburg. Maar die kunnen ze overal starten. Die kunnen ze ook in Kerkrade de auto parkeren en vervolgens gewoon fietsen. En waarom is dat ooit bedacht? Wat wordt het idee daarachter? Ja, eigenlijk twee redenen. Eén was de tourversie Amstel Gold Race op zaterdag altijd uitverkocht. Ja. Dus voor de mensen die voor moesten teleurstellen, de kans bieden. Voor u. Ja. En fietsen en inderdaad, veel mensen. En voor die mensen de mogelijkheid bieden om het hele jaar door toch te kunnen fietsen. En anderzijds voorzien dat de Amstel Gold Race heel erg populair is. Ja. Mensen komen terug om te fietsen. En door die bordjes op te hangen, faciliteren voor die mensen. Ja, en verspreidt ze dat die deelnemerschap over elk weekend of elke dag? Elke dag, als het een beetje mooi weer is, kennen ze die routes gewoon. Maar er is natuurlijk een website waar ze de route kunnen vinden, dus die is... Ja, alles staat op www.amstelgoldrace.nl. Nou ja. Heel makkelijk, daar staan eigenlijk alle routes op. Ja. En waarom ik nu lus aan dat parcours? Ja, we hadden dus die 3 lussen, geënt eigenlijk op de originele Amstel Gold Race. Ja. Maar we willen ook de Amstel Gold Race gebruiken om Zuid-Limburg of zomaar in zijn geheel te laten zien, te promoten. Dus als bijkomend voordeel komt natuurlijk dat mensen zich daar nog meer gaan spreiden. Je moet toch heel eerlijk zijn, er zien ook af en toe wat veel fietsers, zeker richting het Heuvelland, richting Sleenaken, Epe, Gulpen, IJzermargraten. En met deze mooie lus erbij, lus 4, hoop voor die mensen wat meer te spreiden over Zuid-Limburg. En kan je een beetje vertellen over die lus? Welke plaatsjes zijn dat of welke? Ja, zeker. De officiële start en finish dat blijft in Valkenburg. Ja. Neem niet weg, je kunt overal starten en de bochtjes beginnen te volgen. Maar de route start in Valkenburg en via de gemeente Beekdalen gewoon voor noordwaarts. Verschampen, Sittard, Geleen. Om vervolgens richting Schinnen, Brunsum, de parkstadgemeentes aan te doen. En vervolgens in Kerkrade te komen. En via Simpelveld richting Voerendaal weer terug naar Valkenburg te gaan. En dat laatste stuk is natuurlijk gewoon dan normaal ook de Amstel Gold Race. Ja, inderdaad. Alleen moet ik wel eerlijk zeggen dat voor zeker bij deze lus, ook in Beekdaal en ook in Voerendaal, hoe we normaal met een Amstel Gold Race komen, ook hebben we gekeken naar gewoon hele mooie routes en mooie fietspaden die er de laatste jaren zijn meegekomen. En dat vindt zij Kerkrade? Dat vindt zij zeker, ja. Wat dat betreft is Kerkrade ook wel misschien eigenlijk voor de fietser ergens een blinde vlek. Het is hier wel hartstikke mooi om te fietsen. Maar ja, we hadden ooit toch. Nederlands kampioenschap, ja, zeker. Legendarisch kampioenschap. Ja, zeker. Hartstikke mooi. Ja. Dus met behulp van de Amstel Gold Race en onze volgers eigenlijk willen we ook dit stukje mooie fietsregio promoten. Ja, en wie lang is dat dan? Wie goed is het? Als het helemaal fiets? Als het helemaal fiets is er net geen 90 kilometer.
Dus dat is voor een fietser is dat te doen? Ja, zeker. En qua hoogtemeters valt het nog met. Er zitten uiteraard mooie klimmetjes en zit het klimmetje ook wat hij vlakbij is, zit dat ook erin of niet? Of dat zit er niet in. Maar er zie je wel hele mooie andere klimmetjes wat erin zitten. Oké, en de kent dat gewoon gratis fietsen, hoeft niet... Nee, de kind het gratis fietsen. Echt recreatief. Recreatief fietsen. En de kind het heel makkelijk natuurlijk combineren met een boeking bij een hotel en vervolgens hier zo in Kerkrade en dan vervolgens gewoon fietsen. Heerlijk. We zeggen altijd, de officiële startfinish is in Valkenburg, is bij Shimano, maar dat neemt niet weg. Nee, dat maakt niks uit. Ik vind wel dat die leus hij Kerkrade, dat moet verplicht zijn. Dus nu moet echt een stempeltje halen hij Kerkrade. Want dit is toch nog allemaal voor ons in ieder geval, van Beleef Kerkrade Televisie, het schönste stukje. Ja, snap ik wel. Hey, bedankt voor de toelichting en veel succes met de Amstel Gold Race 365. Ja, dankjewel. En ik wens u veel fietsers en veel recreanten en veel sportievelingen wens ik dicht zo. Goed zo, dankjewel. Bedankt voor het gesprek. Dankjewel. Zie je deze stad? Een karakteristieke stad in het zuiden van het land, waar je van alles kunt beleven. Van de prijswinnende Gaia Zoo, tot de Leisure Dome, tot de botanische tuin. Met een rijke geschiedenis of juist Jans modern. Een plek met innovatieve projecten, wie Superlocal, Roldukerveld en tiny houses. Volle bedrijventerreinen en sfeervolle evenementen. Het thuis van de Kerkradenaar. Iemand van niet zeuren, maar hard werken. Een tikkeltje eigenwijs, muzikaal en soms een beetje gek. Maar bovenal stoots op Kerkrade. Zo vermarkten we Kerkrade niet alleen, maar samen met onze 45.000 ambassadeurs. Maar waar komt die trots vandaan? Dat vragen we de inwoners zelf. Ik ben trots op Kerkrade vanwege zijn prachtige groene omgeving. Dat toont echt de kracht in de regio. Ook ik ben trots op Beleef Kerkrade, omdat de gemeente extra aandacht geeft voor gezondheid en vitaliteit in onze stad. Kerkrade is niet voor niets het schoonste op de wereld om te wonen, te werken, te recreëren. En natuurlijk, ik ben Kerkrader. Ook kunst en cultuur zijn een belangrijk onderdeel van Beleef Kerkrade in onze stad. Beleef Kerkrade verdient het om te winnen, omdat dit een stad is met best veel vooroordelen, maar heel consequent heeft de gemeente ervoor gekozen om te laten zien wat de stad wel te bieden heeft, wat de stad te beleven heeft. Beleef Kerkrade. De reden waarom Beleef Kerkrade de prijs moet winnen, is omdat ze mij en andere ondernemers altijd steunen. Beleef Kerkrade verdient dit omdat ze buiten de lijnen durven te kleuren en dat maakt mij heel trots als Kerkradenaar. En als ik Kerkrade heel kort moet omschrijven, dan is het cultureel en groen. Samen. Eenheid. Verrassend en veelzijdig. Chic. Muziek. Die trots, dat was lang niet vanzelfsprekend. Dag in, dag uit maken we de Kerkradenaar en de mensen verder buiten steeds trotser op deze bijzondere, karakteristieke stad. Kerkrade.
Inwoners eigenlijk echt als ambassadeurs fungeren inmiddels van Beleefd Kerkrade. Men voelt het, men draagt het uit, maar ook het hele kleine team wat wij hebben, het hele kleine team waarmee we dit doen, met minimale middelen en dan toch een gigantische interactie zien met die inwoners. Ja, daar ben ik, maar daar zijn we als gemeente ook echt ontzettend trots op. Ik ben bijzonder trots als ik hier zie hoe Beleefd Kerkrade tussen alle grote steden van Nederland staat met deze mooie award, de Nationale City Marketing Award. En het is ook een terechte erkenning, omdat Beleefd Kerkrade de afgelopen jaren zich ontzettend goed heeft ingezet in onze regio, maar ook in de stad op het gebied van city marketing. Met een relatief beperkt budget, met een kleine groep mensen, is een ongelooflijk groot resultaat neergezet. Mooie resultaten en dan is deze nominatie van deze award een bijzondere erkenning. Gefeliciteerd Beleefd Kerkrade. Ja, we hadden natuurlijk ontzettend graag willen winnen. Dat is net niet gelukt. Achter Den Haag een gedeelde tweede plek. Daar zijn we enorm trots op. Dat brengt in ieder geval ja, voor de stad, maar ook voor de regio. Laat het zien dat wij in ontwikkeling zijn. En daar blijven we ook vooral mee aan de slag. Het is een mooie erkenning en beloning ook voor ons doorzettingsvermogen van de afgelopen jaren. En we gaan daar zeker mee door. En ik wil vooral ook dank en complimenten uitspreken aan ons kleine team wat daarmee aan de slag is gegaan. Maar ook aan onze inwoners. Want die inwoners hebben dat samen met ons uitgedragen. En dat blijven we vooral doen. Beleefd Kerkrade. We waren al een keer hier bij de toeren in de Gaia Zoo. Dat hadden we natuurlijk gezien. Nu stond we op een ganz andere plaats. Neven mij staat er Rob Hupperts, hij is directeur van het Gaia Park. Rob, welkom. Dank u. En we zijn eigenlijk aan de buitenkant van het park. We zijn weer van je loven zijn gaat met de camera nu en zo langs de nieuwe volière gekomen. Dat is een spiksplinternieuw project. Hij is ook een hele grote bouwplaats. Dus nou ja. Wij kennen er meer over het zelf toe. Ja, goed. Voor de lui om dit te oriënteren. Ja. Door is kasteel Erestein, dus we zitten aan de brug of weg. Ja. En ja, Hingeros eigenlijk, Hinger Diegmonig zeggen, had voor ons dienstencentrum gebouwd. Lu denken dat dat het nieuwe kantoor is. Maar het nieuwe kantoor junt voor Noorderbouwvak HBN het te bouwen. Dit is het dienstencentrum. Alle ondersteunende diensten van het park zetten ze erin. Technische dienst, parkdienst, groendienst. Hij heeft die bovenverdieping, waar we nu tegenaan kijken, een kantine voor alle medewerkers. Radar, verstandelijk gehandicapten waar we allemaal met werken. Want hij heeft een eigen huiskamer, dierenkeuken, dierenartskamer, operatiekamer. Dat zit allemaal in dat gebouw. Ja. Dus dat is er nog een dat is niet... ja, dat is eigenlijk het fluitje van de cent. Dat is eigenlijk het hart van het park. Want ja, die dieren kunnen alleen maar functioneren met de lui die ze verzorgen. Ja, en dat gebeurt hij. Ja, en ook je hebt wat nu normaal gesproken niet zien nog. Ja, misschien mensen de auto parkeren staan, dan, maar hij kunt ze niet langs in de looproute. Nee, van Oesterderentuin zie je dit allemaal niet, maar wens inderdaad langs het kasteel wandelen, ze aan te vleien, dan kent ze het juist hier. Dat is ook de reden dat voor het hele gebiedje Schoonhand afgewerkt. Ja. Omdat tegenover zo'n historisch kasteel, bij zo'n mooi natuurgebied, vonden we toch dat het een beetje smoel houdt. Ja. Dus die uitstraling kreeg het nieuwe kantoor ook. Dat is nog een woonhuis, de woont-enge. De Derentuin werkt, hij woont in dat huis. Ah ja, de woont nog permanent door. Permanent. Hij is allemaal in de dierentuin. Allemaal enge voor de beveiliging aanwezig. Ja. 24/7, zo wie dat tegenwoordig heet. Ja. Samen met de dieren. Samen met de dieren. Dus, nee, ja, die dieren die huurt ze natuurlijk ook in Kerkrade. Want de leeuwenbrullen kent ze in het centrum huren. Dus dat is ook wel mooi. Ja, dat is nog heel mooi. Ja. Maar wat staat er nog op het programma van de dierentuin? Want mensen zullen naar de toekomst kijken. Wat kunt wij nog beleven daar?
Nou, wat voor elegant gezegd, de bestaande dierentuin moet helemaal picobello in orde zien. En de realiteit is niet zo bestaan voor 20 jaar. Ja, tuurlijk. Ja. En in 20 jaar gaan ook dingen kapot of slijtage en dat soort dingen. Ja. Dus van het gezegd, voor wel een nip met nieuwe dingen beginnen. En dat het oude deel immer slechter en ouder werd. Dus dat gaan we eerst allemaal precies. opknappen. Dus de komende jaren zal voor in de bestaande dierentuin nog de nodige projecten realiseren. En de grote droom, waar we natuurlijk in de toekomst ligt hij Henger, het oude zwembad Eresteng. En dat is natuurlijk het mooiste uitbreidingsproject wat voorhand. En ja goed, daar zijn we vooral over nadenken. Maar Stiekem. ja, wat kunt u dan het zesde? Nee, dat zou ik natuurlijk nog niet. Dus, maar wat leuk maar kan je zou een zijn... scoop aan? Nee, wat mijn droom zou zijn, dat kan ik wel zeggen. Ja. In 2030, 1 juni, bestond voor precies 25 jaar. Dat zou een mooi moment kunnen zien, puur vanwege het jubileum, omdat ze openen. Ja. Of dat realistisch is, dat weet ik niet. Ja, ja. Maar doorhand voor het wel, dat dromen voor een beetje. Maar dat is natuurlijk niet een stilstandbedrijf. Dat geeft hij immer de rug op die immer plannen maken voor de toekomst. Ja. Ja, wat natuurlijk dit bezongen maar het vang ik. Het is niet alleen een topattractie in Kerkrade, maar het is enige een landelijke attractie, zo niet ook nog buiten de landsgrenzen. Want die farm had Gaia Zoo toch verworven inmiddels. Denk ik, of niet? Sterker nog, voorhanden op dit moment zelfs per dag eigenlijk meer niet-Nederlandse bezoekers dan wel. Dus gemiddeld toch 40% van de bezoekers zijn Duits, 20% België. Ja, dus dan blijft toch, dus door wat iedereen denkt, zo wereldberoemd in Nederland, misschien nog net genoeg, maar in de grens, over de grens. Ja, want het is allemaal die lijstjes waar dan ga je bovenaan steeds, want het gaat om de meest attractieve dierentuinen en dat soort dingen. Ja. Maar het mag nog meer in Nederland. Nou ja, het is geen doel op zich, maar wat veel interessanter is en ook veel logischer is om te kijken naar de Oostburen. Want er wonen natuurlijk veel meer Duitsers in de omgeving dan Nederlanders. Ja. En die wisten dus wel heel goed te vinden. Nou, dus daar zijn we heel erg aan het groeien. Ja. En over de groei, wat is er nog binnen in het park? Wat kennen we dan nog zien aan nieuwe projecten? Ja, we zijn op dit moment in het hart van het park zijn verenigd met 2 hele grote nieuwe projecten bezig. Eén project, daar komen onder andere nieuwe apensoorten. Ik hoop deze zomer al. Heel ingewikkeld project, want echt het hart van het park. Dus om door te komen en te bouwen moeten we dwars door alles heen. Ja, precies. En direct door neer. Je kan niet alles versturen allemaal. Ja, die deur had voor een deel voet uit moeten plaatsen, omdat die veel te veel last ervan houden. Maar de bezoeker had er ook last van. Dus dat is een redelijk nachtmerrieproject qua logistiek. Maar we zitten nu in de afrondende fase. Dus fase 1 met de apen, dat zal deze zomer gereed zijn. En ik hoop fase 2, nijlpaarden en bongo's, dat dat in de herfstvakantie ongeveer gereed is. En dan zijn we ook echt in het hart van het park, zo hopelijk de komende 10 jaar. Welke apen komen er dan? Die ze al has of? Nee, we houden wel zogenaamde rode brulapen en we krijgen nu zwarte brulapen. Als ze verderen die in Kerkrade kan sturen, dan jengen maat meer kabal dan zwarte brulapen. Dus gelukkig zijn het apen dat ik daar nou ja, dan moet ze straks in de conferentie moet ze er maar toe wanneer ze met de carnaval bezig is. Maar die kunt zeker veel kabaal maken. Dus zwarte brulapen en manteltamarins, ingewikkelde naam. Heel klein aapje, extreem bedreigd. Was zelfs uitgestorven in de wereld zonder een fokprogramma in dierentuinen. Zo'n vereniging waar heel trots op. Ik denk dat er misschien wereldwijd 10 dierentuinen zijn die deren handen. Omdat het best een moeilijke soort is. Nou ja, het feit dat wij ze kunnen hebben zegt wel iets. En dan zo'n verblijf voor nijlpaarden en bongo's binnen. Bongo zelf vind ik misschien wel een van de mooiste antilopensoorten ter wereld. Zeer bedreigd en dat is een heel mooi nieuw gebied. En waar komen ze dan vandaan? Van Anger dierentuinen? Anger dierentuinen, ja, precies. Ja. Waar ze gefokt zijn. Ja. Dus we houden met die fokprogramma's dieren in leven en die, soms werden ze oesgezet in het wild. Meestal gaan ze naar andere dierentuinen. Het is een soort reservepopulatie, omdat het helaas veel slechter je hebt met heel veel dieren in het wild. Dus er zijn inderdaad inmiddels diersoorten die zonder dierentuinen niet meer zo leven. Ja, dus, precies. Het is geweldig om hij allemaal te zien en ook best wel vaker in het programma weer. En de lui moeten komen hierheen en ze hebben nog enorm veel nieuwe dingen te zien. Daar komen de zomer tot en met het najaar. En dus wil voorkomen naar de Gaia Zoo, want dat doet er nog aan de eng zie ik zelf op plezier daarmee en ook nog het werk, dat ze meeting en regelen en zo ondersteunt
dat de dierenpopulatie in de wereld het beste gaat. Oh, dat is het. Ja. Oh, dat is het. Bedankt Rob. Dankjewel. Met op de hintergrond het Acacia restaurant van de Gaia Zoo, het centrum van het park enig. Sluiten we deze uitzending, die ganse teken stond van toerisme in Kerkrade, sluiten we af. Voor op hartstikke schöne locaties, natuurlijk in de dierentuin, dierenpark, de zoo enig. En voor op product, voor in de botanische tuin. En nu sluiten we de 35e uitzending van Beleef Kerkrade Televisie af. Voor ons zit ook de zomer beginnen. Dan komen we een beetje terug op de 1 september. Dan is, dan is het begin van de herfst enig officieel. Nou, voor al die lui die op vakantie zijn, die wensen natuurlijk een schöne reis. En hopelijk komt er Jood warm heen, amuseer dich. En de lui die heen blijven, natuurlijk ook veel spaas hebben en geniet van de omgeving hebben die zoveel te bijen had. Dat allemaal kennen ze u. Dit wordt Beleef Kerkrade Televisie en voor ons het allerbeste. Schöne zomermaanden en bis in september.